Op zaterdag 15 februari jongstleden werd in Archipel de Akkers een van de twee halve finales gehouden voor het Archipel Muziekconcours. Archipel organiseert het muziekconcours om cliënten, mantelzorgers en omwonenden de kans te bieden te genieten van 8 optredens met licht klassieke muziek op hoog niveau. Tijdens 4 voorrondes hebben 16 jongeren zich geplaatst voor de halve finale. 8 van hen zijn vandaag hier. 4 voor de pauze, 4 na de pauze. Dat zijn Matthijs, Floran, Elin, een heus trio. Xanne, Stijn, Tudor en Sarah. Ik ga ze straks nog nader aan u voorstellen uiteraard. We gaan beginnen vandaag met Matthijs de Wit uit Hezen. En Matthijs is 17 jaar en bespeelt de marimba. Dus dat hele grote apparaat dat hier achter mij staat. De marimba speel ik nu zo'n 5 jaar. Zo'n 5 jaar? Ja. Ja. En als je moet oefenen, staat dit in de huiskamer? Ja, ik heb er wel eentje, deze niet, maar eentje kleiner, zeg maar. Van hier tot daar, zeg maar. Ja. En deze is van de vereniging. Oké. Nou, ik vind het geweldig. Ja, dank u wel. Een groot applaus nog een keer. Dank je wel. Dames en heren, gaat u genieten van het pianospel van Floran Plompen. Dat jij van klassieke muziek houdt? Ik denk ook door mijn ouders. Die zijn allebei wel met de muziek verbonden een beetje. En doordat ik dat vroeger altijd best wel veel luisterde. En dat is het eigenlijk wel. Ja. En je vertelde mij net ook iets over de Matthäus Passion. Daar ga ik vanaf mijn 10e al heen en dat vind ik heel mooi. Dan heb je toch gewoon een soort van klassiek geluid in je kopje zitten. En dan is het nog maar wat je ermee doet. En dan heb je het gehoord. Hij heeft het geweldig gedaan. Dank je wel. Ik vraag nog een groot applaus voor jou. Dames en heren, Elin
Ik hoef volgens mij niet te vragen of je tevreden bent. Ik zie een tevreden gezichtje. Nou zei mijn man tegen mij, het is cello. Wat is het? Cello of cello? Volgens mij is het cello, maar ik weet niet. Dan houden we het daarbij. Ik vraag nog een keer een applaus voor u. Het was geweldig, we hebben genoten. Dames en heren, een warm applaus voor het trio Con Ardore. Ik ga het eens even aan Lasse vragen. Wat is leuker, solo of in een trio spelen? Het is allebei geweldig om te doen. En ik denk dat ik toch wel voor het samenspel ga. Dames en heren, gaat u achterover zitten, zou ik zeggen. En luister en geniet van Xanne Engelen. Hoe vaak oefen jij om dit zo mooi te kunnen? Nou, sowieso iedere dag. En dan probeer ik minimaal een half uur te spelen. Ja. En dit is een speciale harp? Ja, een pedaalharp. Een pedaalharp. Oké, zeg ik dan. Want je hebt ook nog andere harpen en dat is? Ja, een hakenharp. En dan zitten er in plaats van pedalen zitten er weer haken. Juist, oké. Want dan weten we dat. Dat is leuk om dat uitgelegd te krijgen bij jou. Ik wil nog een groot applaus voor je vragen. Dat is erg mooi. Geweldig. Dit jaar weer wel mee te doen? Ik heb dit stuk geleerd en ik vond dit zo'n mooi stuk. Ik wilde het aan andere mensen laten horen. En toen ben ik dus naar concours gaan zoeken die dit jaar weer waren, zeg maar. En vorige keer dat ik hier aan mee had gedaan, vond ik het ook heel leuk. Toen deed ik een stuk van Mozart. En ik dacht dus, dan kan ik het hier laten zien, dit stuk. Wij zijn er blij mee, denk ik. Het was geweldig, wat een kracht ook. Applaus voor jou. Fijn. Ja.
Is cello spelen je enige hobby die je hebt? Nou, nee hoor. Wat doe je nog meer? Ik doe ook karate. Oei. Nou, er zit wel een beetje kracht ook in het spel, zo doe je dan. Maar je kunt in beide wel veel van jezelf kwijt, denk ik. Maar wat vind je leuker om te doen? Cello spelen. Goed zo. Dat is het enige juiste antwoord voor vanmiddag. Ik wil nog even een heel warm applaus. Speel je al? Ik speel nu 5,5 jaar flat. 5,5 jaar. En het laatste stuk van Nielsen, die componist, had pas het eerste succes, ik weet niet of je dat weet, toen hij 23 was. En jij bent 13 en je staat hier. Oh. Dat vind ik, als je het zo bekijkt, hè, dan gaat het tegenwoordig toch maar hard. Treed je vaker op met je zusje? Ja, zeker. We spelen heel graag samen en dat vinden we ook ontzettend leuk. Dus. Ja. Het had ook een duo mogen zijn misschien voor de jury. Dan was het misschien, hè? Ik weet niet hoe dat werkt met jullie, maar ik wil in ieder geval nog een groot applaus, ook voor de begeleider. Ik kan wel zeggen dat, ik maak het nu een aantal jaren mee, maar het lijkt alsof het niveau elk jaar hoger wordt en beter wordt. Ze overtreffen zichzelf. Ja, het was zoals alle jaren weer een fantastisch niveau. Heel erg verrassende kandidaten die echt zo'n hele middag kleuren. Dus dat is echt wel fijn. En waar let de jury nou speciaal op? Wij hebben een aantal rubrieken waarop dat wij beoordelen. Klankzuiverheid, interpretatie, podiumpresence, muzikaliteit. En zo maken wij eigenlijk een optelsom van die verschillende deelrubrieken om dan tot een oordeel te komen. Vandaag is er nog geen uitslag gegeven. Waarom is dat? Dat is omdat er morgen ook nog 8 kandidaten komen. En we willen natuurlijk nu al niet kiezen. Dus we willen echt, als we iedereen gehoord hebben, willen we een volgorde maken. En dat is ook het eerlijkste, denk ik. Ja. Ik sta hier bij het trio van vanmiddag. Wie is op het idee gekomen om een trio te vormen? Wij studeren in de Young Musicians Academy in Tilburg. En daar zijn we als kamermuziekgroepje bij elkaar gezet. En 1,5 jaar geleden ongeveer. En ja, we zijn eigenlijk sindsdien bij elkaar gebleven. Wij oefenen 1 keer per week in Tilburg. Een 30 minuten met degene die ons begeleidt. En ja, daarna oefenen we altijd nog zelf 30 minuten door. En behalve klassieke muziek, hou je nog van andere muziek? Jazz. Je hebt 4 jaar geleden ook al een keer meegedaan. Wat is er in de tussentijd gebeurd? Ik heb veel geleerd over dynamiek. En dat heeft mij heel veel geholpen bij dit stuk. Dit is ook de reden waarom we dit stuk hebben gekozen om hier te spelen. En heb je in de toekomst nog bepaalde ambities? In de muziek wil ik gewoon zoveel mogelijk spelen, maar niet een conservatorium of zo, geen grote optredens, dat hoeft wat mij betreft niet. Je bent 5 jaar geleden begonnen, op je 12e met marimba spelen. Ja. Wat heb je daarvoor gedaan? Ik ben op mijn 8e begonnen met drumles. En toen, ja, na een paar jaar zei mijn leraar van, misschien moet je eens marimba gaan spelen. Dat is wel iets voor jou. En zo ben ik eigenlijk bij gekomen. Ik neem aan dat je eerst met 2 stokjes begint? Ja, zeker. Ja, en dan na een tijdje 3, 4 en 5.
Ja, ik heb met enorm veel bewondering naar gekeken. Want 5 stokjes op een gegeven moment en dan elke keer de juiste noot aanslaan. Onvoorstelbaar. Ja. Hoeveel uren moet je daarvoor oefenen? Wel elke dag moet je er even aan werken. Ja. Minimaal 1/2 uur, 3 kwartier. Je stond erop om het stuk zelf toe te lichten. Doe je dat altijd en waarom? Ja, ik vind het zelf altijd heel erg leuk om de mensen een beetje indruk te geven over het stuk. En dan kan je gewoon wat meer inleven in het stuk. En ik vind het ook heel erg leuk om te presenteren. Dus vandaar. Jouw zus heeft je begeleid. Zijn jullie ongeveer gelijktijdig begonnen met muziek spelen? Nou, ik was ongeveer 5 à 4. Toen begon ik met blokfluit. Dat heb ik zo'n 2,5 jaar, 3,5 jaar gedaan. En mijn zus was ook rond die leeftijd begonnen met blokfluit. Maar volgens mij rond haar 9e begon zij met harp. Weet ik niet zeker. Maar we zijn dus een beetje rond dezelfde leeftijd overgestapt naar een ander instrument. En ik ben dwarsfluit gaan spelen. Mijn moeder speelt ook dwarsfluit. Dus vandaar kende ik de klanken al een beetje. En ik vind het een ontzettend mooi instrument. Dus... Een laatste vraag. Een dwarsfluit, heeft hij altijd begeleiding nodig? En zo ja, van welke instrumenten? Nou, eigenlijk kan elk instrument wel samenspelen met een dwarsfluit. En het heeft zeker niet altijd begeleiding nodig. Je hebt ook hele mooie solostukken, bijvoorbeeld Sirenx van Debussy. En je kan ook een mooi solo spelen. Speelde je hiervoor een ander instrument dan cello? Ik heb 2 jaar viool gespeeld. En hoeveel tijd moet jij per dag besteden om steeds beter te worden? Meestal een uur. Ja, eigenlijk gewoon een uur. En je hebt 1 keer in de week heb je les? Ja. En heb je nog tijd voor andere hobby's? Ja, ik zit op dansles. En wat voor dans is dat? Dansmix, alle dansen door elkaar. Gabi, dit was voor mij de 2e keer, maar voor jou de 6e keer al, hè? Ja. Hoe vond je het vandaag? Ja, het is net alsof het niveau steeds beter wordt. Ik ben steeds weer onder de indruk dat jeugd tot 18 jaar, want daar gaat het over, zoveel talent heeft. En dat ze dat soms niet eens van huis uit hebben meegekregen, maar dat die interesse daar zelf zit. Ja, het is geweldig. Nou, ook dit jaar heb ik gemerkt dat je weer uitstekend had voorbereid. Waar haal je al die informatie vandaan? Ja, dankjewel. Ja, Google is geduldig, zeg ik dan. En ook sommige kandidaten die zijn ook te vinden op Google. Omdat ze aan meerdere concours meedoen. En ze zijn zelf nooit zo bereid om zo heel veel over zichzelf te vertellen. Ze zijn heel bescheiden natuurlijk. Dus dan is het ook leuk dat je ook wat over de kandidaat weet. Maar over componisten is oneindig veel informatie te vinden. Op 8 maart aanstaande vindt de grande finale plaats in het Muziekgebouw Eindhoven.